nummer 18, nummer 24 en de nummer 29, Proficiat. Third inspection tomorrow for the numbers 2, number 18, number 24 and 29. De Sichtung Nummer 3 morgen für Nummer 2, 18, 24, 29. Troisième inspection pour le numéro 2, 18, 24 et 29. En dat zijn ze, de eerste 4 hengsten die uitgenodigd worden voor de bezichtiging die morgen gaat plaatsvinden. En dat betekent, dames en heren, dat wij doorgaan met de tweede groep jonge hengsten. We komen nu bij de hengsten geboren in 2014. Tweede groep jonge hengsten, second group young stallions. We beginnen met nummer 41, 41, 41, 41, Ties van Bartlehiem. Zoon van Fabe 348. In de moederlijn zien we Karst 362. De moeder is sterpreferent. Gefokt bij D. Visser de Vries en U. Visser in Wiens. Een eigendom van de familie Visser in Spier. Dus nummer 41 om mee te beginnen in de tweede groep. Stokmaat nog hetzelfde, 1,63 meter, 1,63 meter, 63.
De hengsten van de jaargang 2014 maken een opwachting in deze tweede groep. We gaan door met nummer 46. Catalogus nummer 46 in de keuringsbaan. Nummer 46, 4646, Tjeerd van Gorsveld. Zoon van Onne 376, de moeder een stermerrie van Beert 411, de fokker FH ten Breteler in Hengevelde en de eigenaar A. Thomassen in Lunteren. Stokmaat hetzelfde gebleven, 1,67 meter. 1,67 meter, 1,67 meter. Volgende hengst in groep 2, catalogus nummer 50. Nummer 50 nu. De nummer 50, nummer 50, de nummer 50,
Veyron van de Hondshoeve, zoon van Rindert 406. En de moeder is een sterpreferente merrie van Jasper 366. Gefokt bij S.A. Snellenburg in Grashoek. En de eigenaar is stalhouderij de Zadelhof in Breukelen. Centimeter gegroeid, stokmaat nu 1,64 meter. De height now 1,64 meter, 1,64 meter.
Volgende hengst in de kooi, omschreven in de catalogus onder nummer 52. Nummer 52 nu, nummer 52, 52, Tom van het Binnenveld. Vader is Tjalke 397, moeder een stermerrie van Its 300. Fokker-eigenaren M. Haarkens in Heeswijk. Stokmaat, ook deze hengst een centimeter gegroeid, 1,66 meter. 1,66 meter, 1,66 meter. Tweede bezichtiging van nummer 59. Nummer 59 nu. Nummer 59. 59, vorst van de Heemstede. Zoon van Beert 411. Fokte de merrie, een stermerrie van Its. Fokker-eigenaar J.G.P. Lanser in Houten. En ook de stokmaat, centimeter erbij, 1,67 meter. 1,67 meter, 1,67 meter.
Binnenkomt hengst nummer 60. Nummer 60 nu. De nummer 60. Nummer 60. De nummer 60. Tukker van de Shamrock. Zoon van Beert 411. Moeder een stermerrie van Ulbert 390. Hengst gefokt bij AG Karnebeek in Beckum. En de eigenaar J. van Tunen in Raalte. Stokmaat hetzelfde gebleven, 1,64 meter. 1,64 meter, 1,64 meter. En dan nu, dames en heren, nummer 66. Nummer 66, 66, 66, 66. Teunus van de Tornwetterlijnen. Een zoon van Anders, 451. Moeder is Ster Sport. In de moederlijn zien we de hengst Hinne, 427. Fokeigenaar H.J. Bos in Waaksens. Een stokmaat 1,61 meter. 1,61 meter, 1 meter 61.
We gaan door met nummer 67 uit de catalogus. Nummer 67 nu. Nummer 67, nummer 67, 67, Tarok Elemoge. Zoon van Anders 451, de moedersterpreferent van Anton 343. Fokkers, eigenaren H&J Jurgensen in Noordborg, Denemarken. En ook deze hengst, dames en heren, nog een centimeter gegroeid. 1,64 meter nu. 1,64 meter, 1,64 meter. Nummer 68 maakt zijn opwachting in de kooi. Nummer 68. Nummer 68 now. Nummer 68. Le numéro 68. Chitte van Sint-Seruge. Een zoon van Andries 415. Moederstermerrie van Jasper. Gefokt bij PT Galama in Tjerkwet. J. Cordes in Weert de eigenaar. Stokmaat, zelfde gebleven, 1,62 meter. 1,62 meter, 1,62.
En de laatste in groep 2 is de nummer 72. Nummer 72. Nummer 72, 72, Urbanus K. En Urbanus is een zoon van Andries, 415. Moeder een stermerrie van Rindert, 406. Fokker-eigenaar H. Kuiper in Oosterend. Stokmaat, hetzelfde gebleven, 1,61. 1,61 meter, 61. Prachtig om te zien, de jonge hengsten, dames en heren. De hengsten van de jaargang 2014 in hun tweede opwachting.
Eerste bezichtiging heeft plaatsgevonden eind vorig jaar in Drachten. En nu in Leeuwarden, bezichtiging nummer 2. Ja, welke hengsten gaat de jury afscheid van nemen? Welke hengsten wil de jury morgen nog een keer terugzien? Wie gaan in de toekomst het KFPS, dames en heren, dienen als fokhengst? We zullen het allemaal afwachten. In ieder geval komt de hele groep binnen. Kunnen we ze nog mooi even groepsgewijze aan u presenteren. En zo dadelijk de uitslag van deze tweede groep. En dan krijgen we de uitslag van groep 2. Ja, dames en heren, hierbij dan de uitslag van onze tweede groep. Te beginnen bij nummer 41. Deze gaat mee naar de volgende ronde.
Nummer 46 gaat mee naar de volgende ronde. Nummer 50, paard wat goed in het model staat. Zo iets minder gezonken en minder hellend kruis kunnen hebben. We missen de nodige souplesse. En ook het achterbeen komt wat van ver. Er zou beter en directer onder kunnen moeten treden. En mist het nodige lichaamsgebruik. Gaat niet mee naar de volgende ronde. Nummer 52. Een hengst die goed in het model staat. Imponerende verschijning. De galop was positief, was je ook handig mee. Het achterbeen met name in zijn draf. Komt wat van ver, zou direct eronder moeten treden. En blijft ook te neerwaarts in zijn manier van beweging. Heeft wel de nodige souplesse, maar moet meer ondertreden. Gaat niet mee naar de volgende ronde. Nummer 59 gaat mee naar de volgende ronde. Nummer 60 gaat mee naar de volgende ronde. Nummer 66 gaat mee naar de volgende ronde. Nummer 67 gaat mee naar de volgende ronde. Dan nummer 68. Paard wat heel goed in het model staat. Met een mooie bovenlijn erin. Goede aansluitingen. Maar hij mist de nodige souplesse in zijn manier van beweging. Toont wel veel schoudervrijheid. En zou het achterbeen komt wat van ver. En zou er ook meer oprichting in zijn manier van beweging moeten tonen. Gaat niet mee naar de volgende ronde. Nummer 72 gaat mee naar de volgende ronde. En dat is de uitslag van deze tweede groep, dames en heren. Mooie collectie hengsten die we morgen terugzien. En dat zijn uit groep 2, nog even herhalen, nummer 41, nummer 46. Ze komen nog één keer hier voorbij. Vervolgens 59, nummer 60, nummer 66, nummer 67 en nummer 72. Third inspection tomorrow for the numbers 41, 46, 59, 60,